groot oud gebouw. En het was helemaal vergaan. Er was mos op de stenen. En er waren allerlei pilaren. Prachtige oude ruïne eigenlijk. Het bleek de oude kunstacademie te zijn. Het had toch wel prachtige glas- en loodramen her en der. Dus je kon zien dat het een heel mooi gebouw geweest was. Maar het was helemaal aangevroten door de tand des tijds. Een heel duistere locatie. En het was echt een prachtig gezicht, want het was net aan het schemeren. En toen kwam Pieter Jan naar buiten gelopen. En in het begin zagen we alleen zijn silhouet. En toen hadden we allemaal het gevoel van, wauw, dit wordt echt heel gaaf. Dit is een hele fijne opdracht. 2500 euro. Krijgen jullie nu al, zomaar. Normaal moet je spelen voor geld. Als iets lukt, dan krijg je geld. Maar deze keer was Pieter Jan buitengewoon vrijgevig. Thank you very much. En hij gaf ons als groep meteen 2500 euro. Maar dat geld is pas echt van jullie als jullie het in de kluis hebben gelegd. En de route naar de kluis is niet zonder gevaren. Booby traps, scherpschutters, landmijnen, dat soort dingen. We konden worden neergeschoten en we hadden booby traps en mijnen. En ik dacht alleen maar, wauw. En wat zo verschrikkelijk is, als Pieter Jan dan zoiets spannends vertelt, dan sta ik als een of andere debiel zo naar hem te kijken. Ja, echt waar. En ik moet even iets hieraan gaan doen, want dit is niet cool. Dus het is verstandig dat jullie die route eerst goed verkennen, voordat je het geld wegbrengt. Als je op pad gaat, doe je dat alleen of met z'n tweeën? En toen begon datgene waar wij als groep heel goed in zijn. Namelijk ouwe hoeren. We moeten dus in de kluis krijgen. We moeten kijken wat de route is. Ja, precies. Wij discussiëren over alles. Is dit groen? Nee, dit is geel. Is het geel? Nee, dit is groen. En omdat sommige mensen fysiek beter zijn dan anderen. Ja. En dat sommige mensen soms met je klein zijn ergens onderdoor. Dus we moeten minder kansen. Misschien zijn we die mensen ook kwijt in één keer, hè? 2 mensen. Dat kan ook. Uiteindelijk was de conclusie dat we inderdaad eerst wat verkenners zouden sturen en daarna mensen met geld. Toen kwamen we met z'n 10 in een soort grotachtige ruimte terecht, waar alleen een speakertje hing. Hier is het boxje. Kijk, hier ga je het horen. En door dat speakertje konden we de verkenners horen praten. Dus het was de bedoeling dat de verkenners alles zouden beschrijven wat ze op hun pad tegenkwamen. En Anna die zou dan een kaart tekenen. Maak alvast nog meer tekeningetjes voor als je... Als eerst zou Karin gaan. Ik ga nu lopen en ik zie helemaal niks van sluipschutters of wat dan ook. Ik doe rustig. Oh, het is dit één. Oh, ik zit achter balen. Oh. Ik ga gewoon op mijn kont zitten even. Dat is niet handig. Ik zit achter de eerste hooibaal. Ik zag wel al dat er van die rode laserpuntjes tijdens het lopen net. Maar er is niks gebeurd, ook niet geschoten. Ik zat op een gegeven moment achter die hooibalen. En op een gegeven moment zag ik daar in de verte een soort struik. En ik zag draadjes lopen van die booby traps. Dus ik dacht, ik moet onder die struik, want ik zag ook sluipschutters op het dak zitten. Ga nu rennen. Ik zit nu achter een struik. Oh, ik zie een draadje. Oké, jongens. Kut. Ik ben hem aan het knippen, maar hij is half door. Ja, ik heb het eerste touwtje door. Meteen na het eerste touwtje komt een tweede touwtje, zie ik. En terwijl ik onder die struik lag, dacht ik, wat is dit leuk? Ja, ik heb het tweede draadje doorgeknipt. De eerste hoek ben ik omgelopen. Dan zit ik achter de eerste hooibaal. Ik zie dat er boven mij... Zie je waarschijnlijk een hooibaal? Een sluipschutter zit, want ik zie rode lampjes op de pilaren. Oké, eerste... De groep had gezegd, het zou mooi zijn als de eerste verkenner tot de eerste hoek zou komen. En ik ben ietsje voorbij de eerste hoek gekomen. Iets duidelijker zijn over waar de hooibanen zijn. Ja, waar daar geplaceerd? En Karin heeft het niet gehad, 1 seconde. Karin heeft het niet gehad over waar de sluipschutters vandaan schieten. Volgende was Patrick. Patrick stond er klaar voor. Bij de derde pilaar ligt Palenstro, daar ga ik nu naartoe. Paf! Meteen af.
Dat is een draadje of Dat zo. was vrij snel. Of een booby trap. Jezus, we zijn nu nog niet eens op hoek 2. Nee, precies. En we zijn al 2 mensen kwijt. Maar misschien is hij gewoon te snel. Dus het gaat wel heel, het gaat Maar heel dat is hard. wel- ja. Ik hoop dat Mirjana nu in ieder geval die tweede hoek haalt. Tussen de honk 1 en 2 op het middenpad ligt een enorme bom. Teken van bom. Hier, ze zit niet hier. En toen merkten we al snel dat de route niet gelijk verdeeld was, maar na verloop van tijd steeds zwaarder werd. Ik zie hier een booby trap, dus is hier een hek met hooi. Daar loop je rechtop af. Daar zit een booby trap aan vast. Ga ik... En het was een heel bot schaartje. En toen dacht ik gelijk thuis dat iedereen thuis zou denken, oh, wijven en techniek. En hij is door en hij laat me erdoor. Ik ga nu pad vervolgen. Oké, ik ben bij honk. Dus het volgende honk. Ik kijk even voor me. Ik zie op het middenpad groot hooibaal. En die is door. Ik ga zoeken of hier nog... Ineens was het voorbij. En still I didn't know what hit me. We hebben 3 mensen nu gehad en we zijn hier. Ja. Dus als je even die lijn doortrekt, dan hebben we nog 3 mensen nodig om hieruit te komen misschien. Als je een beetje Ja, maar gemiddelde kijk, die pakt. ja. Dat betekent- maar dan zit je dus 1, 2. Dan houden we dus 1, 2, 3. Dan houden we nog 4 mensen over voor het geld. En toen kwam Hanna. Oké, ja, ik zie de bom. De bom is heel klein. We hebben hem nog groot getekend. De bom lijkt op een cola-blikje. Ze heeft ons niet alleen maar verteld wat er mee te maken was op het parcours. Ze heeft ons ook laten horen wat er mee te maken was in haar hoofd. Want ik zit nu dus in die stinkboom die jullie waarschijnlijk zal gaan ruiken. En in die stinkboom zitten allemaal puntjes. En het rook komt nu allemaal op me af, dus ik zie niks meer. We dachten ook de hele tijd dat ze af was. Maar dat was gewoon gevallen. Ik zit nu bij de volgende pilaar. Oh, nou. Oké, ik ben bij de volgende pilaar. Ik hoor jullie hier lachen. Ik ga een draadje doorknippen. Dat puntje staat nog steeds op me. Ja, hij is door. Oké, nou. Shit, goed overgestopt. Ik zit bij honk 2, jongens, honk 2. Het wordt alleen maar moeilijker vanaf hier. Er zijn heel veel lijnen voor ons. Ik denk een stuk of 8. Ik weet niet hoe ik dit moet doen. Wacht even. Eentje. En daaronder ook 1. 2. Ik zie echt niks, jongens. Oh, jawel. Ik zie 2 lijnen weer. Kippen. Oh, lijnen. Ja, hij is doorgeknipt. Oké, ik denk dat ik ongeveer op de helft ben, jongens. Thank you, Soendos. Goeie. En toen mocht ik. Kom op, Horace! Het ging allemaal helemaal goed. En ik haalde de eerste hoek en de tweede hoek. En toen kwam ik waar Soendos dus blijven hangen. En toen werd het echt leuk. Inderdaad, wat Soendos zei. Het draadjes hel. Ah, te gek. Er trekt een kleine... Het was alles wat ze me beloofd hadden. Het was echt waanzinnig. Ik ga even kruipend over de grond. Ik ging als Tom Cruise in Mission Impossible onder een ding liggen. En ik dook weer op en ik ging voorzichtig. Ik knip gewoon verder totdat ik... Oh, bijna. Dat hebben ze in de film ook altijd. Dan ga ik... Ah, er is er nog 1. Oei, dat is een hele een laag draadje. Maar ik heb hem. Oei. Het hele draadjesprobleem is nu opgelost. Hoi. Ja, er ligt hier een soort van plaat op de grond. Daar ga ik niet op staan. Dat lijkt me echt een perfect plekje om een mijn onder te leggen. Ah, dat... Shit. Oh, jammer. Ja. Wel ver, wel goed hoor. Heel ver. Goed. Maar toch, het was spannend. Ik zou het nog niet doen. Ik vind het te vroeg om geld. Ik wil jij eigenlijk ook geld mee? Nou, ik denk ook niet dat ik het einde haal. Want als ik het gewoon realistisch bekijk... Ik denk dat de kans het grootst is als we... Dan denk ik niet dat ik denk dat ik nog gewoon dingen ga verkennen. Je mag het van mij meenemen? Nee, eigenlijk niet meer. Nee, ik hoef het ook niet mee te nemen. Dus voor mij is er geen discussie. Anna ging lopen. En Anna had de hele tijd getekend. Dus Anna
moest het parcours in haar hoofd hebben. Wat was dat? Wat was dat? We horen niks meer. Ze heeft geen geluid meer. Volgens mij is het audiostuk. Het is een molstreek. Anna kwam tot aan de plek waar Horace was neergeknald door zo'n lasergun. En toen hadden we haar informatie nodig, want tot daar wisten we hoe het parcours eruit zag. Maar waar is ze nu? Is ze op weg naar Hong 3? Of ervoor? Nee, ze is of daarna? Dus het moment dat we Anna echt nodig hadden als groep, haar beschrijving, was een radiostilte. Waarom hebben we nou het cruciale stukje niet gehoord? Ja. Kan toeval zijn. Kan fout zijn. Misschien is ze gevallen. Er zat een microfoon om, zodat wij dat konden horen. Misschien is die stuk gegaan. Maar ja, voor een mol komt het ook niet slecht uit om op zo'n moment even niet te horen zijn natuurlijk. Ja, maar het vervelende is dat we niks weten over dit stukje. Maar wat doen we nu? Gaan er nu 2 en dan 1? Gaat er nu 1 en dan 2? Gaan we 1, 1, 1? Wat doen we? Ik vind dat er sowieso nu 2 moeten gaan. Waarom? Ik vind het logischer dan de laatste 2. De laatste 2. Oké. Ja, eens. Ik zie de snipers rechts van mij op de muur. Het zijn er heel veel. Toen ik daar stond dacht ik, hoe hebben ze in godsnaam dit geflikt? Want hoe zijn ze al van de eerste paal naar de tweede paal gekomen? Ik was nog de laatste hoop om nog een bom onschadelijk te maken. Of in ieder geval die ergens op het einde lag. De snipers zijn uit de buurt. Tussen honk 1 en honk 2 werd ik helaas gepakt door een van de snipers. Fuck! Dit is wel snel, hoor. Ik vind dit wel snel. Ik begreep er niks van. Ik kon alleen maar kijken en denken, hoe kan dit? Maar het is natuurlijk eigenlijk niet handig om samen te gaan, hè? Nee, maar we kunnen niet maken om dat niet te doen. Als we nu niet samen gaan, dan... Ja, wat? Volgens mij is het belangrijker dat we geld in de pot doen dan dat we doen wat iedereen wil. Pepijn had beslist dat Jan 1500 euro kreeg en ik 1000 euro. Dat hadden we Pepijn laten kiezen om duidelijk te maken dat we er open over wilden zijn. Wil je liever alleen? Ik weet het niet, Jan. Zeg het maar. Ik ga vooruit nu en ik ga daar naar die stroopbalen. Kant nu. Oké, ik ben bij de struik, Jan. Je bent nu al bij die struik? Ja, maar ik ben zo snel als het licht. Bij de volgende gaan we tegelijk. Dan moeten zij kiezen. Dit is volgens mij wel een goede tactiek. Ja. En vanaf dat moment gingen Jan en ik samen. En zo ging het door. Tegelijkertijd. Waardoor de snipers moesten kiezen. Omdat wij tegelijkertijd aan het bewegen waren. We gaan als een speer. Ja, nog niet te snel lachen. Dat ging heel erg goed in het begin. Ah, mijn vinger. Godverdomme. Ik bloed, Art. Hè? Ik bloed. Het eerste bloed van Wie is de Mol. Kan je door of niet? Seconde. Kom. Waar ben jij? Ik zit waar jij net zat. Oké. Maar wacht even, want er komt onwijs een hoeveelheid rook op mij af. Volgens mij. Art, ja. Als we straks op het punt aankomen waar de anderen nog niet geweest zijn... Ja. moeten we voorzichtiger gaan lopen. Ja. Want daar zijn nog lijntjes en booby traps en bommen en shit. Het was werkelijk waar zo ongelooflijk kicken. Kom! Scheid! Wat heb je gedaan? De hooibaal omvergelopen.